De stelling van deze week is: alle kranten moeten gratis worden. Wij vragen mensen om hun mening. De stelling van deze week is: alle kranten moeten gratis worden. Wat vindt u daarvan? Ik denk niet dat het mogelijk is. Het zou leuk zijn, maar ik denk niet dat het mogelijk is. Op internet kun je wel heel veel nieuws vinden. Maar ik denk dat journalisten toch moeten betaald moeten worden. En dat er alleen maar uit advertenties is, dat wordt het niet objectief genoeg. De stelling van deze week is: alle kranten moeten gratis worden. Wat vindt u daarvan? Vind ik een goed idee. En hoezo vindt u dat een goed idee? Nou, omdat in deze crisistijd zijn er ook mensen die kunnen het niet meer betalen. Dus daar ga ik maar vanuit dan. Dat is mijn mening. En leest u zelf ook de krant? Wij lezen zelf ook wel een krant. Alle kranten moeten gratis worden. Wat vindt u daarvan? Ja, dat vind ik ook. Ja. Leest u de krant? Ja, tuurlijk. Nederlandse krant of Duitse krant? Nee, ook Nederlandse krant. Ja. En vindt u dat de Nederlandse en de Duitse allebei gratis moeten worden? Ja, is best wel goed voor alle twee dan, ja. Dus heb je gewoon gratis informatie. Ja, dat vind ik heel goed. De stelling van deze week is: alle kranten moeten gratis worden. Wat vindt u daarvan? Ik denk dat het een onmogelijke zaak is. En waarom denkt u dat? Ik denk dat jij ook niet voor niks gaat werken. De kranten moeten gemaakt worden. Er moeten verslaggevers zijn, journalisten. En ja. Maar zou u het wel leuk vinden als de kranten gratis zouden zijn? Uiteraard. De stelling van deze week is: alle kranten moeten gratis worden. Wat vindt u daarvan? Dat vind ik echt onzin. En waarom vindt u dat onzin? Omdat elk nieuwsverzameling kost geld. En dat geld moet ergens vandaan komen. Dus van ons als abonnee. En dat betaal ik erg graag. Want ik heb een hele goede krant. En nou, daar ben ik graag mijn geld aan kwijt.